In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. U ziet het al, we hebben vandaag een schitterende mooie E-Type. Misschien wel een van de mooiste Jaguar E-Types die ik gehad heb in mijn leven. Maroon, rood, prachtig met biscuitbekleding. We hebben natuurlijk wel eens vaker een E-Type gehad. Maar deze E-Type dient vandaag een doel. We gaan met deze E-Type op visite. En dat is de verrassing. Daar blijven we nog even. Ja, dan bent u natuurlijk benieuwd. Wat is de verrassing? Kijk, let op. Ik moet het even uitleggen. Regelmatig word ik gebeld door mensen die zeggen... ja, er is wat gebeurd in mijn familie of weet ik veel, we gaan naar het buitenland. Ik heb een auto en die moet verkocht worden. En dan ga ik op pad. En zo kom ik hier in Baren bij een aardige mevrouw. En die aardige mevrouw die me vertelde, ze zegt... mijn man heeft in 1972 een E-Type gekocht, een Jaguar. Ik zeg in 1972. En die auto is van 65, origineel Nederlandse auto. En die staat al 40 jaar op boeken. En hij is overleden en dan moet het maar een keer gebeuren. Origineel Nederlands geleverde Jaguar E-Type in Primrose Yellow. Op zich al bijzonder, want dit is een typische Amerikaanse kleur. Zeg maar, waarom staat die auto dan op boeken 40 jaar? Ja, zegt ze, mijn man was stuurman, te wilde vaart. En op een gegeven moment ging hij een jaar weg. Toen zei hij, ik zet hem maar op bokken. Door omstandigheden is hij eigenlijk al die jaren, 40 jaar lang, staat hij hier op deze plek op boekjes. Ja, dat is toch een fantastisch verhaal. Kijk, hier, 29/8/1972 heeft hij hem gekocht. Die auto is maar 7 jaar te weg geweest. Maar het leuke is, die man was een dat vertelde ze me. Mijn man was heel technisch. En hij heeft ooit bij Molenaar in Amersfoort, dat was vroeger de Jaguar dealer, kijk, heeft hij het hele magazijn opgekocht toen ze ermee stopten. Hier zitten schat aan onderdelen. Wieldop, ik kan het allemaal niet uitleggen. Oude radio's, de hele mikmak. Kijk eens. Wat een moeder. Ik weet bij God niet wat het allemaal is. Potjes en rotzooi, alles heeft hij bewaard. Je weet natuurlijk niet wat er gaat gebeuren als je hem aan de draai brengt. Neem ik dat risico? Ja. Weet je, ik heb er eigenlijk te veel voor betaald. Laat ze niet horen. Maar ik wil het gewoon hebben. Origineel Nederlandse auto. Origineel kenteken. Primrose Yellow. Komt nooit voor. Werd alleen in Amerika geleverd. Want het was veel te gewaagd in de lage landen hier. En dan het origineel leer. Ruikt lekker. Ja, dit is mijn ding hoor. En dan dit hockey, kijk, het originele Engelse gereedschap. Ja, leuk toch? En allemaal netjes op, zoals dat vroeger ging, hè? Keurig op de spijkertjes. Kijk, dit is ook typisch Nederlands hier. Kijk, dat doet geen hond, maar dat deed je wel in de jaren 60. In de jaren 60 deden ze daar mislampjes op prutsen en weet ik allemaal wat. Is toch leuk? Het zou eigenlijk zo moeten blijven, hè? Maar dat kan natuurlijk niet. Op een gegeven moment moet er iets mee gebeuren. Maar ik heb natuurlijk weer het geluk dat ik hier even van kan genieten. Ja, dit is een echt diorama, zeg maar. Hier kun je gewoon een half uurtje gewoon rustig naar kijken. Al die man die gereedschapjes keurig opgehangen. Met die bankschroefjes en die oude werkbank. En dan die oude Jaguar gewoon in het midden. Ik ga het niet meer uitleggen. Johan Cruijff zegt, je begrijpt het of je begrijpt het niet. Ik hoop dat u het begrijpt.